Het is woensdagmiddag aan het Atheneum van Oudenaarde en de school is net gedaan. We zijn 2 dagen na het vermoedelijke gaybashing-incident en 1 dag nadat de beelden van het voorval overal te zien waren. Gisteren merkte ik dat iedereen er wel echt over bezig was. Er leefde redelijk veel woede en verdriet eigenlijk. Omdat we eigenlijk niet konden geloven dat kon gebeuren. Er is zeker onze school leeft hier zo mee. Elke uur werd er een post geplaatst met regenboogvlaggen. En dan opeens op het einde van de dag zie je een video wanneer dat gebeurt. En dan wordt dat toch wel besproken op onze school. Dat was zeker een groot onderwerp. Ja. Het is zeker een vast onderwerp. Nummer 1, iedereen is danig onder de indruk van wat er gebeurd is gisteren. En wil daar wel over spreken en wil langs de andere kant echt wel een positieve boodschap uitgeven. De eerste reactie komt van de leerlingenraad van de school. Een witte mars op de markt van Oudenaarde lukt door corona voorlopig niet, maar er is nog een ander plan. Het belangrijkste is dat wij zwart-wit gekleed gaan naar school van donderdag en vrijdag. Wij gaan daarvoor een boodschap naar de wereld uitbrengen dat wij eigenlijk niet tegen zwart-wit denken zijn. Onze kleuren worden afgenomen, de kleuren van mensen die heel kleurrijk zijn, worden afgenomen. Het moet gedaan zijn met polarisatie. En we willen eigenlijk ook tonen dat onze school hier totaal niet achter staat. Wij zijn op school echt een plaats waar dat iedereen welkom is. En wij waren heel gechoqueerd ook toen dat wij dat zagen. Dus vandaar die zwart-wit actie. De leerlingenraad roept iedereen ook op om foto's van zijn outfit te nemen en die op sociale media te plaatsen. Het is echt de bedoeling om voor heel België mee te doen. En dan dat we op sociale media een post kunnen maken met de hashtag zwart-wit. Zodat we eigenlijk alle solidariteit kunnen zien van over heel België. Want iedereen kan hierdoor getroffen worden, niet enkel hier in Oudenaarde. Op dit moment komen heel wat positieve reacties uit de school en ontstaat een golf van solidariteit onder de leerlingen. Het komt zeker vanuit de leerlingen. Zij willen echt de boodschap uitdragen dat iedereen hier op school voor de volle 100% welkom is, ongeacht hun geaardheid, hun kleur of hun afkomst. Dat er niet toe doet dat zij iedereen een heel warm hart toedragen. Het is jammer dat dit had moeten gebeuren om deze acties dan weer uit te lokken. Maar het is inderdaad wel iets wat ons school dan weer voor mij eruit doet springen, dat wij direct actie ondernemen en dat we hiermee aan de slag gaan. En dat geeft toch wel echt ook een goed gevoel. Zeker voor alle mensen die hiermee zitten met deze gedachten of die er al mee te maken hebben gehad. Dat wel een hart onder de riem moet steken. Het slachtoffer wordt intussen opgevangen door het Atheneum en begeleid om opnieuw met een veilig gevoel naar school te komen.